Op de Doordewijkse dag zitten we hier gewoon in een kroeg. En dan zullen ze zeggen in een kroeg en op een Doordewijkse dag. Wie daar is die kroeg dan nog maar niet op. In alle vreugde, op de grens van Duitsland en Nederland, is Waldersloes. En wij hebben er niet van gehoord. Wij hebben eerst er niet een keer geweest dansen. Wij hebben er niet zien tweede partner gevonden. Of misschien wel zijn de derde partner. Wij is niet bekend met Waldersloes. Die heeft niet goed opgelet in deze tijd. Ik heb even mee zitten. Eigenlijk zou ik zeggen, een van de exploitanten van de zaak. En er zit er al meer dan 40 jaar in. De bussie geboren en getogen. De papa had de zaak. En die zou vroeger tegen jong alweer als dokter of professor of minister-president. Toen ging hij kroeg maar fijn doen. Zo waren het, hè? Ja, zo is het, ja. Nou ja, ook geen keuze, hè. Moest maar overnemen. En nu zit ze dus al Ja, zoveel... 40 jaar, meer dan 40 jaar in. Ja. En ik was vanmorgen bij een boer en dan zag ik tegen het meisje zei, ik wil geen een broederie beginnen. Ik zeg, en die partner dan? Hè? Wie was het met die partner? Met Peggy? Ja, die wilde eigenlijk een café hebben. Ja, maar ja, goed. Die had meegegaan en had ze de café erbij gekregen. Ja, Peggy zit er neven. Ja, wie viel dat toen? Er viel zo met een miets en de hele kroeg. Ja, dat klopt. En ik heb hem maar gezegd, ik blijf mijn eigen ding doen. Maar langzaam wordt ze er toch een beetje in. Ja. Dus uiteindelijk... Ik ga spreken, maar dan kom ze uit de westelijke mijnstreek. Ik ben van Postert. En zeg je die door Ummer? Ja, ik kan zo. Ik spreek zo. De bloemen die we elke week brengen, die komen van Ummer. Zo, maar dat is een Turk, maar dat betekent dat... En de Ummer is ook een eimer, hè. Maar toen kreeg ik cadeau. Ja, ik kreeg dat cadeau. En dat is niet altijd leuk, maar ik stond... Ja, ze doen het met alle plezier en daar geniet ik dan wel van. Ja, dat deelt ze de vreugde en leed met elkaar, zou ik willen zeggen. Hè? Ja, en dan heb ze de andere exploitant aan de kant. Ja, toen werd ze ook in de café geboren. Ja, zo is het. En dan wordt ze groot, hè. En dan gaat het gewoon verder, hè. Ja, ik vind het zo knap dat je zo'n café al... Ja, ik heb begrepen dat het ergens in 1839 begon, zie je? 1895. 95, we zeggen een beetje over 3, 58. Maar het is ook een beer van de tijd, hè? 131 jaar dus. 131 jaar stuit de familie van Helden niet jaren. Dus je ziet ook vanaf dat moment de eigenaar. De eigenaar, ja. Vanaf 1895. Altijd van Helden geweest. En vroeger was er een klein bruin caféke, want toen hebben ze het een keer verboden, zei ze. Ja, een oude zaal geweest. En in 72 is er een nieuwe zaal gekomen. En daarna is er nog 2 keer verboden geworden. Ja. En dan hebben ze personeel nodig. En dan komen we daar nu bij uit. Veer werden een paar keer gebeld. Er lopen zo'n bijzondere mensen rond in Limburg, maar immers die verbonden is aan Waldersloes en meer dan een halve eeuw. Dat best ik al. Ja, dat ben ik. En nog altijd geer. Heel ja. Maar ik hoor zelfs dat toen mensen hier heb gehad die hier de broederdag gevierd hebben. En die zelfs een gouden broederdag gevierd hebben. Dat is nog bijzonder, zeg ik. 53 jaar, wie die twee van, nu moet ik wel zeggen, dat kind ze volgens mij geen ruzie mee krijgen met die met haar vrouw. Ja, dat is waar. Kijk, in zo'n 7 en 8 wie ik kwam. Dus ik ben bij haar moeder, hè. Er waren snoternazen nog, hè. Serieus, ja, maar ja, dat is wel een feit. Die waren jongstjes toen. Maar dus die hebben dich ook, die kregen dich ook, wie ze de café overgedraaid, kregen ze dich de cadeau. Ja. En dat is echt een geweldig cadeau, want ik heb zoveel mensen gehoord die zeggen, nou, die vrouw die is, maar ik snap het niet, al meer dan 50 jaar en die is amper 50. Dat voelt niet zo, hè, dat voelt niet zo. Die is amper 50 of niet? Dat voelt niet zo. 17 wie begoed en dadelijk weer 17. Alleen omdraaien, hè. Dat is helemaal niet goed. Maar dan moet ik wel zeggen, het heet zich dan ook wel jong kaaien. Want is het enige wat ze thuis... Ja, ik heb nog kleinkinderen, dat doe ik oppassen en zo. Hè. Maar dat doe ik nog vaak genoeg. Ja. Ik ben nog druk nog hier. Ja, maar dat heb ik wel gehoord. Anders had ik dat nog niet zo gehoord. En normaal hebben we de vrijwilliger van de wijk. Nu heeft dit niets met vrijwillig te maken. Het heeft met het bezuinigers te maken. Je bent 53 jaar voor dezelfde mensen werk. Dat is een T-zeg, dat is bijna een mensenleven. En eigenlijk nog nooit ruzie gehad. Dat is ook een unicum, of niet? Ja, maar dat heeft met twee partijen te maken. Doe we zelf geen ruzie maken. En die twee gabbers die ik hier neven me heb zitten, dat zijn ook geen ruziemakers. Dat zullen... Dat is eigenlijk van beide kanten. Dat was op een streepje staan. En dat gebeurt ook als ze ondernemer is. Ik kan ze altijd zeggen van,
dan, ja, dat is natuurlijk wel, dat noemen ze een goed huwelijk, noemen ze dat. Hè. heb je er twee. Ja. Twee goede huwelijken. Dat betekent ook dat het nog een beetje aan dicht ligt. Dan ga ik even naar hem toe. En ja, doe was met Peggy natuurlijk een ander verhaal. Want toen zei ze, ja, ik kreeg verkering met Peggy. Dat gebeurde hier in de zaal? Of wie heb je een keer leren kennen? was Moffat toen. Oh ja, een Moffat. Toen mocht ze nog een Oosmans, hè. Dat was even voetbaltrainer. Ja. En dat heb je leren kennen. Dat was leren kennen. Ja. Ja, en toen heb je het rekken ook van, ja, ik heb ook een kroeg toe, of niet? Ze wist dat al direct. Is het bekend wie een bondje hoor? Ja, Waldersloes. Ja, Wim kent Waldersloes niet, hè. Maar nu even, als ze zelf een keuze had mogen maken in die leven, als dit niet al voor dich weggelegd was, wat had ze dan willen weren? Als pap sowieso geen café ook had, dan had er denk ik, ja, weet ik nog zeker nog geen gehad. Wat ik dat gedaan nou weet ik niet, maar goed. Maar vroeger was die keuze niet, toen werd ik gewoon gezegd van, doe maar dat Dat was voor de voortgezorgd. Ja, dat was over, dan ben ik klaar. En dit ze niet als haar in het tent, zeg ik. Ja. En nu best de ijzer van de twee. Inderdaad, zo dat weer. Ja, dat is niet te zien, maar dat... Ja, Peggy, ja, en dat wist ik van tevoren natuurlijk. Dat wist ik van tevoren. Maar ik wist natuurlijk niet alles. Dan kun je heel goed bij bekijken. Dus ik heb altijd erbij gewerkt. En op een gegeven moment ben ik gestopt, ben ik bij Luca gebleven. Toes. En dan deed ik nog het hand- en spandiensten. Toen ben ik weer begonnen met werken. En nu help ik hier weer met. Ja. Niet altijd. Ik ben meestal ook achter de schermen en niet heel erg in zich. Dat is niet zo mijn ding. Ja, ook achter de schermen. De mensen vergeten het altijd, dat ook achter de schermen heel veel gedaan werd, wat mensen voor de schermen wel beleven. Dat is maar hoe heb je 7 dagen in de week op? 7 dagen in de week, ja. Dus dat is eigenlijk 7 keer 24 uur, zo ze binnen zeggen, ja, zwart-wit gezegd. Ja, maar dat is zo, dan moet gepoetst weer, dan moet weer opnieuw dat ding. We maken heel veel uren en eigenlijk te veel. Maar ik proef toch niet. Hey. Nu heb ik die zoon gezien. Die zoon heb ik gezien. Dat is de van plan het zaakje over te nemen. Oh, daar heeft nog niet zoveel interesse in. Dat is het, ik zeg niet dat er niet leuk, dat vind ik best wel af en toe leuk, maar ja, dat zien we heel veel uren. Hè. Ja. En we willen tegenwoordig van de jeugd nog veel uren draaien. Ja, oh, dat is inderdaad waar. Gewoon nog even dik. Ja, doe heb geen kinderen. Ik heb 2 kinderen, ja. Een dochter en een zoon. En die willen ook? Nee, tot nog toe niet wel erin werken, maar niet hebben. Dus... Het is natuurlijk ook wel heftig als ik 7 keer 24 uur gezin met z'n tweeën. Je hebt geweldig personeel, dat is niet zie alleen, want eigenlijk, ik heb hier pas geleden een feestje met gemaakt. Ik was zo enthousiast over wat hier allemaal gebeurde. Dus ik geloof dat ze ook wel in een geweldige omveld zit. Dat anders kind ze dit ook niet brengen. Als, wie die man. We zijn op elkaar ingestemd allemaal, hè, met alle werk. Dat is het. Ja, dat is ook heel belangrijk. Hè. Ja, maar ik wil ook eerlijk zeggen, er hoeven ze ook geen 2 minuten te wachten. Als ze even die glas leeg had, ze er weer iemand die toch in de gaten had dat er gedronken moest worden. Dat het een feest is. De aanspraken die er rijdt natuurlijk ook met degenen die het feest hebben. Geweldig. Wat zijn die geweldige toekomstplannen nog? Nou, nog zo lang mogelijk hier blijven. En toch een zoontje ophuren. Dat zou ik wel fijn vinden, ja. Ja, dat zou ik Nou, hoe zeggen. lang dat is, weet ik niet meer, hè. Het is wellicht niet de wens. Ja. Heel veel gezondheid. Okay, Dan kan ze hier zo lang mogen blijven. Dan kan ze die man blijven dienen. We hebben zo wekelijks in het programma hebben we bloemen van Ummer. Straks zei Peggy. Ummer zei ze in die woordpunt. En die werd even door de chef hier afgegeven en dicht. Die zoon die al onder te klaargelegd. Die bloemen werden wekelijks gegeven aan degene die bij ons de hoofdrol speelt. Dat is Sticht dan in dit geval alle bloemen. Met Die heeft altijd al heel lang verdiend. Ja, en de fly van heerschap, je weet die van de andere kant toegegeven. Fly heb je zat hier. te vangen, dus kijk eens. Ha? Dat krijgen ze altijd met een fly, ja. Wat zit ik even nog te bieden, de bloemen te bieden. Wat vind je het geweldig dat voor mijn rug heb ik in de praten. Ik vind het sowieso geweldig wat Gerry doet met z'n tweeën om de Waldersloes op te draaien. Geurde de Johnsen vooral over. Peggy, dik veel waardering dat ze toch al die jaren neven deze man hebt kunnen functioneren. Want het betekent ook het. En het geldt ook voor dich. En voor dich, ja, weet dat hebben de Luurs al verteld. Maar ik zal nu op mensen toe zien naar ons programma kijken. Die zullen zeggen, die vrouw die ken ik. Daar ben ik mee getrouwd.
En er zal er ook bij zijn, jammer dat ik maar 10 jaar met diezelfde vrouw getrokken. Anders zou je misschien een broeder ook nog kunnen haaien. Dat zou ook kunnen. Het is nu ook altijd van, best u nog daar, best u nog daar. Dus dat is, mooi. Dat is natuurlijk in al die jaren natuurlijk ook niet veranderd. Hè. Toen straalt het wel goed. Hè. Als hij moet zeggen van de hoogste zon je niet te komen omdat het een keer heel slecht weer is, dan is het nooit op mij. En ze is 2 jaar terug is een keer op de pols gevallen en is ze gebroken. Ja. En toen belden ze me gewoon eens op. Ton, dat is voor dich is het heel erg, maar voor mij is het nog veel erger. Dat illustreert. Dan zit de man gewoon, als ze toeslaat is, dan breng ik ze wel neug her, dat weet je dat. Dat illustreert die de hoofdrolspeler van vandaag. En dan van u. Als je hier ook iemand hebt die wel zo bijzonder is als Allah, laat het dus weten of het een vrijwilliger is of iemand die al zo lang bij de basis. Want het zijn toch aparte mensen die dat doen. En dat kun je allemaal vinden op Remond Nieuws, kanaal 45. We zien ons ook de volgende week weer. Met dank aan deze geweldige mensen en laat Waldensoes nog heel lang blijven op naar de 200 jaar Waldensoes. Succes! Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Albert Heijn Heerschap en Bakkerij Heerschap. 365 dagen per jaar ambachtelijke en verse producten van Bakkerij Heerschap. Verkrijgbaar bij de Albert Heijn Heerschap supermarkten in Roermond.